It's Onk time. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Ja mensen, we gaan zo meteen Lego. Lego? We hebben een echte Lego-master in huis. Arne Dielis is hier en hij gaat er alles over vertellen, want hij is bezig met het Ajax-stadion. Blijf kijken, want dat wordt heel spannend en het kon wel eens groot nieuws worden. Vervolgens gaan we praten met Inge Schuren en Damien Kies van het comité Sportgalen en Sportservice Roermond. Want zij gaan ervoor zorgen dat Nederland, dat Roermond in beweging komt en dat is nodig ook. Ja, zeker weten. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. En we gaan beginnen met Lego-master Arne Dielis. Welkom. Dank je. Ja. Fijn dat je hier weer aanschuift. Je was al een keer hier geweest en onlangs was je landelijk in het nieuws. Ja, klopt. We hebben de Ajax Arena, of de Johan Cruijff Arena in Lego gebouwd. Dat heb ik samen gedaan met mijn bouwpartner van Lego Master, Sander. En dat is uit de hand gelopen en ontploft. En, Hoe kwamen jullie op het idee? Ja, we werden door Make-A-Wish benaderd. Make-A-Wish die heeft op en af natuurlijk vragen van kinderen die iets willen met Lego. En, Mooi. Ja, zeker. En goed, Lego, dat spreekt veel kinderen aan. En in dit geval was er een jonge Ajax-fan die ook Lego-fan is. En die had als wens om eigenlijk te zien hoe een Lego-set ontwikkeld wordt, van begin tot eind. Van het ontwerp tot aan het bouwen aan toe. En Make-A-Wish klopte bij ons aan of wij dat wilden begeleiden, dat traject. Fantastisch. Ja, en dan Lego en Ajax, dan werd het dus de Johan Cruijff Arena. Dat was heel snel bedacht. En vervolgens hebben jullie het ingediend om echt te worden uitgevoerd als een set. En normaal staat daar een periode van 2 jaar voor. Dan moet je een aantal stemmen bij elkaar schrapen. 2 jaar is lang. Ja. Dat ging allemaal iets sneller. Ja, het ging iets sneller inderdaad. We hebben uiteindelijk hebben we de Johan Cruijff Arena gebouwd in de Johan Cruijff Arena met die jongen. Echt waar? Met Make-A-Wish in de Skybox. Dat was echt heel fantastisch om te doen. Ja. Het leek ons leuk om een aantal foto's te plaatsen op social media. Ja, en de ene reactie naar de andere, die kwam al binnen. Waar kunnen we hem kopen? Ja, waar kunnen we hem krijgen? Ja, nergens. Want er is er maar eentje van, die was voor die jongen. En toen dachten we, laten we het proberen op Lego ID's te zetten. Lego ID's is een website, daar kan je een idee posten. En als je inderdaad genoeg stemmen haalt binnen een bepaalde tijd, dan wordt het serieus in overweging genomen door Lego of het een set kan worden. Zodra je het gepost hebt, heb je 30 dagen om de eerste 100 stemmen te halen. Nou, uiteindelijk moet je een aantal milestones halen, heet dat dan. En uiteindelijk binnen 2 jaar en 2 maanden moet je dan 10.000 stemmen hebben. Wat was je inschatting toen je dat daarop plaatste? De inschatting was dat we moesten, we zullen het wel zien. Laten we hopen dat we in die 2 jaar en 2 maanden in ieder geval voldoende stemmen halen. We hadden ook allerlei plan B dingen bedacht. Als het nou allemaal niet zou lopen, dan hebben we ook nog het Taylor Swift stage gemaakt. We gaan de Swifties meekrijgen. Ja. Maar eigenlijk om 1 uur 's middags geloof ik kwam die online. En 's avonds hadden we al 2000 stemmen binnen een paar uur tijd. Ja, en uiteindelijk in 8 dagen hadden we 10.000 stemmen te pakken. Onvoorstelbaar. Fantastisch. Ja. Maar dat kwam ook doordat het opgepikt werd door de media, begrepen. Ja, al vrij snel, het Parool klopte al vrij snel aan. Ja, natuurlijk met Amsterdamse inslag, dus dat was logisch. Maar ook Ajax Live, de supportersvereniging van Ajax, die ging vol op het orgel op social media. Die pikten het op. Ja, zeker. En die hebben een grote achterban. Ja, een heel grote achterban. En ook de arena zelf postte het op hun socials. Dus dat was ook leuk dat zij het ondersteunden. Ja, en Telegraaf uiteindelijk nog. En de laatste dag nog op de Radio 10 bij Gijs Stavelman, die nog net de laatste stem heeft binnengesprokkeld. Fantastisch. Ja. En als we dan even het stadion pakken, maken jullie een tekening? Gaan jullie berekenen hoeveel steentjes je hebt? Of ga je gewoon uit de hand beginnen? Hoe gaat zo'n proces? Dus in dit geval was de wens van die Make-A-Wish wenskind om het helemaal van voor tot achter te zien. Dus we zijn vooral ook met hem in gesprek gegaan. Want hij kent de arena heel goed. En Sander en ik hebben weinig met voetbal. Dus goed, we kennen het gebouw. Maar dus hij kon jou een beetje helpen? Hij moest ons sturen. Dus hij moest vertellen wat er nou zo speciaal was aan het gebouw. En dan ga je inderdaad, je gaat tekenen. Je gaat vooral digitaal tekenen. En we hebben ook die jongen betrokken van, maak ook eens ontwerpen en laat ons nou eens zien wat er per se in het stadion moet. En dat is natuurlijk hartverwarmend, dus dat is een dubbel op dan, zeg maar. Ja. We hadden vrij korte tijd. Normaal doen we maanden over zo'n ontwerp en in dit geval hadden we maar 5 weken de tijd om het voor elkaar te krijgen. Dus heel spannend. Het was heel spannend of het af ging komen. En nu weer spannend. Ja. Want nu is het afwachten. De bal ligt nu echt bij Lego. Dus we hebben de 10.000 stemmen gehaald.
En dat wil zeggen dat in mei wordt deze ronde afgesloten en dan gaat Lego ermee aan de slag. Dan wordt er gekeken of er een markt voor is, of het recht technisch haalbaar is, of het ook leuk is om zo'n stadion aan te bieden. Daar gaat een aantal maanden overheen. Ze gaan een proefbeeld maken. En dan over een aantal maanden, dan komt er een go, een no-go of een on-hold. En dan weten we misschien wat meer. Zou wel echt gaaf zijn natuurlijk. Ja, dat zou fantastisch Dat zijn. is ongelooflijk. Is al eens een idee van jullie naar voren geschoven? Ben je al eens zover gekomen? Nee, ik heb nog nooit eerder een idee geüpload. Sander had wel al een keer ooit een idee geüpload van een Amsterdamse brug. Die is na 2 jaar wel gestrand uiteindelijk, met toch onvoldoende stemmen helaas. Oké. Dat is iets minder achterban als Ajax natuurlijk. Ja, precies. Ajax had wel iets grotere supportvereniging dan de brug. Ja, heel slim. Dus eigenlijk kwam het wel heel goed uit achteraf. Ja, zeker. Van de jongen die de Make-A-Wish heeft gedaan. Ja. Over die jongen gesproken, hoe heeft hij gereageerd op dit hele festijn? Want hij heeft het eigenlijk onbewust in gang gezet. Ja, klopt. Ja, dus we hebben, toen we het eenmaal de arena af hadden, toen zaten we al met het idee te spelen van, laten we het inderdaad op ID zetten. Dus we hebben ook hem daarin betrokken. Ja, van dit is het plan en vind je dat een goed idee? Want het is ook iets wat we voor hem gemaakt hebben. Ja. Dus we vonden het ook raar om dat dan zelf te besluiten om op ID's te zetten. Hij was hartstikke blij daarmee en hij heeft het ook op de voet gevolgd. We hebben ook nog videocontact met hem gehad op het moment dat we de stemmen haalden. En weet je ook een beetje wat je concurrentie is? Dat is vreselijk veel concurrentie. Per ronde zijn er tientallen tot honderden sets die meedoen in de ronde. Ja. En uiteindelijk is er maar een heel klein percentage, is echt 1, 2 of 3% wat het uiteindelijk haalt tot een set. Dus numeriek gezien is de kans niet zo groot, maar... Het publieke support is natuurlijk enorm. Dus houden ze daar rekening mee? Als je naar de spelregels kijkt, dan houden ze geen rekening mee met hoe snel het is gegaan. Hoewel ik eigenlijk stiekem wel kijken toch wel een oogje mee. Dat een beetje meespeelt. Dat denk ik als ze een beetje slim zijn. Huh? Ja, en er zijn al stadions. Er zijn al 3 andere stadions. Er zijn al sets van. Okay. En hiermee zou je kwartet kunnen maken. Dus wat ons betreft een fantastisch. prima aanvulling. Ja, want wat gaat er gebeuren stel dat je uitgekozen wordt? Ja. Dan word je betrokken in het ontwerpproces. Dan gaat Lego eigenlijk helemaal van de grond af aan het ontwerp opnieuw opbouwen. Okay. Ze zullen ook keuzes moeten maken in welke elementen erin kunnen, hoeveel elementen het kunnen zijn. Het wordt getest op stevigheid, op of het interessant is om te bouwen. Maar je wordt dan wel betrokken in dat proces. Dus je haakt aan bij dat hele ontwikkelproces. En is het dan zo dat we dat ontwerp straks terugzien in het Lego Museum? Of, ik hoop in een Lego winkel dus. Ja. Of in ieder geval over wat de wereld dat je hem kan kopen. Dus dat hopen we. En ja goed, als het uiteindelijk niks wordt, misschien dat het dan in een museum kan. Maar het zou natuurlijk magnifiek zijn als dat ergens in een etalage staat, groot gebouwd. Ja, fantastisch, zeker, of niet dan? Ja, dat is een droom, hè. Dus, Heb je nog meer dromen op Lego-gebied? Dit topt wel even alles. Dit topt alles, laten we eerst deze maar eens doen en dan kijken we daarna of ik nog nieuwe dromen heb. Fantastisch. Nou, heel veel succes. Superleuk. Ja, en laten we hopen dat je wint. Want dit is natuurlijk een mijlpaal. Heel groot stadion. En dan zijn we toch benieuwd wat er daarna weer volgt. Zeker weten. Ja. Nou, heel veel succes. We blijven het volgen. En dankjewel voor je komst. Ja, graag gedaan. Dankjewel. Beter bewegen is essentieel. Niet alleen vanwege overgewicht. In het algemeen is het goed om goed te eten, goed te bewegen en verstandig te leven. En 2 mensen die alles over kunnen vertellen zijn hier aangeschoven. Inge Schuren, tussen bekend gezicht bij ons in het programma. En Damien Kies, hartelijk welkom. We gaan met jullie praten over 2 dingen. Het Sportgala en het Beweegcongres. Dan zou je zeggen, het Sportgala, daar weten we alles van. Maar dat is misschien niet helemaal het geval. Damien, wat kun je vertellen over het Sportgala wat aanstaande is? Vanaf 22 april. Het Sportgala dat aanstaande is. Ik weet dat mijn collega Inge daar heel hard mee aan het werk is. En dat op dit moment alle voorbereidingen vol aan de gang zijn. En dat het een werkgroepcomité is waar allerlei prominenten in zitten. Maar waar mijn collega's Inge en Astrid ook onderdeel van uitmaken. En daar... hard hun best doen om de Roermondse sporter in ieder geval in het zonnetje te zetten. Ja, Inge, dat doen we al jaren. Hè? Ja, dat is inderdaad het 43e jaar dit jaar dat het Sportgala wordt georganiseerd.
Dus het is inderdaad een bekend iets in Roermond. Wil niet zeggen dat we die oranjerie de hele avond gevuld hebben met 800 plekken. Dat is altijd nog een dingetje om dat gevuld te krijgen. Dus vandaar dat we ook weer hier zijn om er iets meer bekendheid aan te geven. Want nog mensen meer. kunnen komen. Ja, iedereen mag gewoon komen. Het is een gratis Evenement. gala. Ja, je hoeft ook niet per se helemaal chic te gaan, maar gewoon netjes is prima. Maar mag je in je sportpak komen? Dat mag ook. Als Ja? je kampioen bent. Ja, er zijn heel veel teams, kinderen die zeg maar kampioen zijn geworden. En die komen inderdaad in hun clubtenue zeg maar hun medaille ophalen daar. En dan is het natuurlijk fantastisch als die hele zaal vol zit. Ja, dat is natuurlijk het mooiste. Maar ja, de Ja. oranjerie, weten jullie ook, is best wel groot. Groot. Dus Ja. daar kunnen heel wat mensen in. En dat is altijd weer de kunst om die gevuld te krijgen. Ja. Nou is het zo dat er worden onder meer prijzen uitgereikt, Ja, mensen worden in het klopt. zonnetje gezet. Kun je er iets meer over Ja. vertellen, over het programma zelf? Ja, als je kampioen bent geworden, dan kun je jouw team of jezelf of iemand binnen jouw vereniging kun je gewoon aanmelden. Je komt dan bij ons in jouw categorie op leeftijd zeg maar naar voren. Dan kom je ook echt op het podium. En dan krijg je een medaille vanuit het comité Sportgala. Word je nou bijvoorbeeld Nederlands kampioen, daar hebben we er ook van. En we hebben ook een wereldkampioen dit jaar. Ik weet niet of jullie haar kennen, maar zij doet aerial silks, dat in zo'n doeken hangen. Ja, fantastisch. Ja, en zij is wereldkampioen geworden, iemand uit Roermond. Dus zij wordt dan ook nog eens extra in het zonnetje gezet. En die krijgt ook echt een award, zeg maar. Misschien Ja. wel leuk om haar eens een keer uit te nodigen. Zeker, Carmen. om haar verhaal te vertellen, want Ja. het is heel bijzonder. We hebben in zeker. Roermond vaak talenten Ja. die over de hele wereld shinen. Ja, klopt. Ja. We hebben dit jaar bijvoorbeeld ook, we zetten ook altijd in op de vrijwilliger. Dus de scheidsrechters, de juryleden, maar ook gewoon de trainers, de bestuurders. Mensen die het mogelijk maken. Ja, precies. En dit jaar hebben we ook een Niels van der Aart. Dat is een jurylid bij de atletiek. Die woont in Roermond. Die is bij Zwift Atletiek begonnen. En die jureert nu atletiekwedstrijden op wereldniveau. Dus Kijk. echt wereldkampioenschappen, Europese wedstrijden, dus Olympische Spelen. Dus dat is wel Heel ja, bijzonder. wel heel bijzonder. Dus En we ook hebben een topper eigenlijk. Ja. Zeker, we hebben hem uitgenodigd om ook dat te laten zien. Dat je ook echt kunt groeien als vrijwilliger. Of ja, zeg maar als scheidsrechter. Niet per se alleen als sporter. Ja, Ja, geweldig. Ja. Mooi om te horen. zeker. Ja. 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 Waar een kleine stad groot in kan zijn, Ja, zeg ik zeker, altijd. absoluut. Ja, Ja. zeker. Ja. Ja. Damien, we zouden het niet hebben alleen over het sportgala, maar ook over het beweegcongres. Ja. En dat is best interessant, maar dat is de eerste keer, heb ik begrepen. Ja, dit is de eerste keer dat we een dergelijk congres organiseren. Het beweegcongres, het idee is eigenlijk om professionals, vrijwilligers, en dat kan van alles zijn, kader, mensen die voor de groep staan of mensen die coördineren, om die allemaal bij elkaar te brengen en allereerst elkaar te leren kennen, dus een netwerkfunctie. Maar ook met een stukje keynote van René Wormout. Wie is dat? René Wormout is de fysiotherapeut van het Nederlands elftal. En hij is de grondlegger van het Athletic Skills model. En dat model is eigenlijk een model dat veelzijdig bewegen promoot. Dus eigenlijk een goed voorbeeld daarvan was Zlatan Ibrahimovic. Die had een taekwondo-achtergrond, dus op het voetbalveld kon hij vaker wat meer laten zien dan de gemiddelde voetballer. Puur omdat in zijn systeem al bepaalde technieken zaten die andersoortig waren dan in ieder geval van voetbal. Dus René Wormout houdt een keynote, maar we gaan ook met iedereen die aanwezig is ontdekken van wat doen we eigenlijk al allemaal aan sport. Waar lopen we tegenaan, waar kunnen we hulp bij En gebruiken. dat gaat dan over trainers, coaches, personal Nee, trainers. het Wat gaat, voor mensen of moet ik ja, dan aan denken? Sportleraren? We hebben het vaak over sport, maar het gaat vooral ook om in beweging komen. Dus de professionals die er komen, dat zijn mensen uit het welzijnswerk, dat zijn mensen uit het onderwijs, dus docenten, mensen vanuit de commerciële aanbieders, maar ook gewoon verenigingen, collega's vanuit beleid. Dus eigenlijk sluit er van alles aan. En ja, we willen eigenlijk ontdekken van wat gebeurt er al, want er gebeurt al stiekem heel veel, maar dat is niet vaak even zichtbaar.
En als je dan bijvoorbeeld hebt over waar lopen mensen tegenaan? Vaak heeft het dan te maken met beschikbare ruimtes, de stenen, maar ook misschien een stukje kennis over een doelgroep of makkelijk mensen eenvoudig in beweging te zetten. En blijkbaar ook de onderlinge relaties tussen initiatieven en organisaties. Want kun je daar eens een beeld van schetsen? Hoe ziet die situatie in Roermond eruit? Ja, we hebben eigenlijk best wel wat organisaties die samenwerken op het gebied van sport en bewegen. Zo organiseer ik bijvoorbeeld een sport- en speldag voor mensen met een beperking. En dan werk je samen met 5, maar ook met mensen van Daalzicht, van PSV, niet PSV, PSV. Ja, dus de werkgroep, dat zijn allerlei collega's of samenwerkingspartners die we bij elkaar pakken om te kijken van wat kunnen we aanbieden. Zo zijn we ook vorig jaar in samenwerking met Daalzicht een dagbestedingsgroep begonnen. En wij hebben vooral meegedacht en de aanbieder in Roermond. En Daalzicht doet het financiële stukje. En waren ze enthousiast? Ja. Dus, we hadden eerst hoog ingeschoten. We dachten eerst een hele dag te kunnen vullen en we hadden stiekem gehoopt op de iets jongere cliënt van Daalzicht. Maar uiteindelijk merkten ze in de aanmeldingen dat er best wel veel vraag naar was. Alleen de gemiddelde leeftijd was wat hoger, dus toen hebben we het afgeschaald naar een ochtend, waar ze eindigen met een gezonde lunch en dan richting hun andere locatie gaan. Je hebt het over de wat oudere leeftijd. Ik zag natuurlijk een aantal activiteiten ontplooien gericht op senioren. Ja. Kun je tot slot kort iets zeggen over de problematiek over senioren? Want we spreken vaak over kinderen. Kinderen zijn vaak te dik, bewegen te weinig, dat is een bekend verhaal. Hoe zit het met senioren? Want dat is misschien minder bekend. Ja, bij senioren is dat eigenlijk ook het geval. Stilstand is achteruitgang, zeggen ze wel vaker. Dus het is ook super belangrijk dat je in beweging blijft. Er zijn allerlei programma's voor, zoals het meer bewegen voor ouderen. Dat de gemeente Roermond als programmalijn heeft. Maar er zijn ook genoeg sport- en beweegaanbieders die aanbod hebben voor senioren. En eigenlijk spierversterkende oefeningen zorgt er in ieder geval voor dat je langer fit blijft en ook daardoor hopelijk minder snel de zorg in hoeft of naar de dokter moet. Ja, dat moeten we voorkomen. Dat moeten we ook voorkomen, ja, Ja. zeker. 22 april is het allemaal in de Oranjerie. Ja, 22 april in de Oranjerie en dan een stukje plenair en vooral heel veel interactie daar waar we op proberen te halen. Wat er allemaal speelt en anderen proberen te helpen met hetgeen waar ze tegenaan lopen. En de mensen in het zonnetje zetten die het al heel goed doen en hebben gedaan. Aansluitend. S'avonds door naar het sportgala. Zo is het. Ontzettend fijn dat jullie hier waren om het te komen te vertellen. En veel plezier en veel succes. Ja, dankjewel. Dankjewel. Dit was Midden-Limburg op zondag. Heb jij nou een mooi verhaal of een evenement of iets te vertellen? Laat het ons weten en wellicht nodigen we je uit om de volgende keer bij ons aan tafel aan te schuiven. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.